basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, een van harte goede dag. Ik ben hier vandaag met mevrouw Visser. En mevrouw Visser, we hebben een aantal maanden niet gesproken. Ja. Als u kijkt naar de maanden, dus we zijn een aantal maanden verder. Als u kijkt naar ontwikkelingen in ons land, wat voor cijfers zou je de regering geven? Oh, je stelt een mooie vraag, jij. Een 3, 2, 3, 0. Zo weinig. Ja, maar moet eens goed luisteren, jongens. Als je kijkt naar de corruptieschandalen en dat de rechter zelfs zegt dat er in de infrastructuur werken stop moet worden gezet, omdat er miljoenen verdwijnen naar ondernemers, dan kun je ze toch geen voldoende geven. Dus je komt wel heel hard in met een vraag van hoe ik erover denk. Maar dat is misschien ook waarom ik maanden heb gewacht en nu weer voor de camera kom. Omdat ik toch de mensen in Suriname en het volk van Suriname wil waarschuwen waar we de komende tijd naartoe gaan als wij onze stem en onze democratie niet goed gebruiken. Inderdaad, we zijn in de maand van verkiezingen. Hè? Ja, nog 25 dagen te gaan. Ja. En we zien dat heel veel partijen, ik weet niet of het probleem heeft gevolgd, maar RR en DR-kandidaten komen niet voor bij bepaalde partijen. Door omstandigheden, qua frauderen, dubbele handtekeningen. Mag dit eigenlijk? Hoe kan dit eigenlijk gebeuren? Hoe kan het gebeuren? Want het wordt eigenlijk gedaan door mensen op bureaus die gekwalificeerd zijn om zulke fouten te voorkomen. Maar hoe komt het toch dat zulke frauduleuze handelingen worden gepleegd? Heb je dat als journalist zelf al onderzocht? Dat is één, hè? Want ik zeg zo vaak, jullie vragen aan ons. Toevallig weet ik dit wel. De wet is de wet. En de kiesregeling is de kiesregeling. En het hoofdstembureau heeft heel duidelijk te maken met wetgeving. Als partijen te laat zijn gekomen na 3 uur, ja, dan ben je te laat. Dubbele handtekening is dat je op 2 lijsten staat. Ja, dan word je geschrapt. Dat is de wet. Alleen wat we nu zien is dat mensen onzeker zijn hoe ze daarin moeten handelen. Dus wat we zien is dat het personeel van het hoofdstembureau soms onzeker is en niet genoeg met zekerheid handelt. En wat we ook hebben gezien is dat er een paar handtekeningen vervalst zijn. Maar het is natuurlijk ook heel moeilijk te bewijzen wanneer is het vervalst, wanneer niet. Heeft die kandidaat dat zelf gedaan, een andere handtekening gezet of niet? Ja, dat zijn dingen die best wel moeilijk zijn. Wat we wel concluderen is dat die onzekerheid op de hoofdstembureaus wel heel veel stof hebben doen opwaaien en ons land een beetje wantrouwig hebben gemaakt hoe de verkiezingen 25 februari zullen gaan lopen. Er zijn nogal wat vragen die het volk heeft. Maar ik denk dat de verkiezingen goed moeten gaan lopen, want we hebben recht, hè, als volk hebben wij in een democratie recht op eerlijke verkiezingen. En dat is waar ik het over wil hebben. Elke Surinamer moet weten waar hij op stemt, maar moet ook weten wat zijn toekomst is. En moet ook weten dat als hij boos is op de politiek, dat hij nu het in de hand heeft om dingen te veranderen. En we zijn een beetje naar een dictatuur gegaan. Daar zit ook die 2, 3 van mij in het rapportcijfer van deze regering. Ik vind dat ze de democratie hebben aangetast. En het volk van Suriname heeft in 1975 gekozen om in een democratie door te gaan. Dat moeten we respecteren. En die democratie moet terug. Dus elke Surinamer mag stemmen op wie die wil. Dat is ook nog zo'n probleem. Er is een heel nieuw kiesstelsel. En
Voor het eerst zien we dat in een partij concurrentie gaat ontstaan door dit nieuwe kiesstelsel. We krijgen dan heel veel commentaar van, ja, in de partijen wordt gevochten. Nee jongens, er wordt niet gevochten. Iedereen haalt zijn stemmen binnen. Dat is het nieuwe systeem. En dit nieuwe systeem maakt dat als jij genoeg stemmen op je eigen hebt, je een zetel voor jezelf in het parlement kunt halen. Daardoor werken DNA-leden harder nu om die stemmen te halen. Maar daardoor lijkt het ook of je concurrenten bent van elkaar. En dat is in elke partij. Dat is zowel bij de VAP als bij de NPS, als noem maar op. En Matura zegt ook eergisteren, ik wil president worden van de VAP. En de NDP krijgt heel veel commentaar dat we verdeeld zijn en dat we veel presidentskandidaten hebben. Maar eigenlijk moet je zeggen, waar hebben wij veel scholing in huis? We hebben een wetenschappelijk bureau met meer dan 75 mensen. We hebben presidentskandidaten waar het volk van ziet dat er 4 zelfs bovenuit steken. Ik ben ontzettend trots dat we zoveel capaciteit in huis hebben. En wij zullen, denk ik zelf, als dadelijk de verkiezingen voorbij zijn, daar op een hele goede manier mee omgaan. Hoe we die harmonie bij elkaar brengen en hoe ieder zijn plekje krijgt waar hij het beste thuis hoort. Nou, zo is dat denk ik ook voor de andere partijen. Dat er heel veel strubbeling is in de partij doordat je jezelf moet promoten. Je bent nu geen partij meer die zich promoot, maar je bent een DNA-lid die zich promoot of je bent een RR-lid die zich moet promoten. En dat is ook op jouw vraag nog een antwoord. De RR-kandidaten doen er nu veel meer toe als voorheen. Ja. Dus ja, misschien zijn ze ook daarop strenger geweest. Dat weet je niet, maar ja, wat dat betreft is het allemaal een beetje anders. Ik denk over 5 jaar dat we hier alweer anders mee omgaan. En wat ik zelf hoop is dat een nieuwe regering er komt en iets aan dit kiesstelsel doet. Want ik vind landelijke evenredigheid niet erg. Ik vind wel erg dat je je eigen zetel binnen kunt halen, want dat geeft die concurrentie. Ik denk de partij bepaalt de volgorde en daar kunnen we niet altijd mee eens zijn of we zijn teleurgesteld. Maar nu kun je op plaats 44 kun je erin komen als jij genoeg stemmen hebt. We werken nu wel zo, hè, want de NDP heeft 1 en 51 als lijstduwer, toch wel als uitverkorene. Maar ja, ik denk, we zijn het in Suriname zo niet gewend. En waarom ik ook graag wil dat het evenredigheidsstelsel wat verandert, is dat de districten zo slecht in beeld komen. Dus ik wil ook de mensen van Suriname zeggen, let ook goed op je district. Kijk ook of je soms niet moet stemmen op mensen in je district. Want als je niemand hebt uit je district, dan kun je het wel over decentralisatie hebben, maar we moeten nog steeds voor elkaar opkomen. Waarom ik eigenlijk ook spreek, is dat ik heel weinig hoor in de verkiezingstijd. Dat los van het nieuwe kiesstelsel, er een heel ander punt, daar heb ik het vaker over gehad. Je bent Suriname kwijt als deze regering doorgaat. Als jouw mineralen, als jouw grond, alles verdwijnt in een kleine groep. Hè. Wat de VAP nu zegt, we zijn op peil, we zien licht in de tunnel, we hebben het gered, nu komt het dat we voordeel eruit kunnen halen. Dan zeg ik, ja, je kunt voordeel halen. Maar waarom kun je voordeel halen? Dat is voor een kleine elite, dat is niet voor het volk bedoeld. Ze hebben die lijn die ze nu zetten en het beleid niet voor de Surinamers bedoeld, voor een kleine elitegroep die de macht krijgt in Suriname. Als we niet opletten, heeft de regering dadelijk niet eens meer macht. Heeft die elite de macht door de particuliere MV's die zijn opgezet. Als jij nu niet beseft als Surinamer dat er zoveel geld weg is, dat we niet weten waar het is, dat de minister van Financiën zegt, ik heb geen geld, ik weet niet hoe ik het moet doen. Ja, haal het dan terug uit het buitenland. Want waar is het geld van Staatsolie? Waar is het geld van Gruzelco?
die heb je niet op de centrale bank gezet. Waardoor de koers niet kon zakken. Ja, maar wat doe je er dan mee? Waarom ga je door met de OMO? Gayadin is ook boos, hè? Want als je het over interne ruzies hebt, dan zie je dat bij de VAP ook heel sterk, hè? Gayadin zegt al 3 jaar van die OMO-veilingen bij de centrale bank is corrupt. Maar de regering gaat er gewoon mee door. Zo zie je dat Matura zegt van, ja, maar met die infrastructuren werken, waar de rechter zegt ik kan niet, ja, daar heb ik niks mee te maken, ik weet hier niks van. Maar een missieve van de minister is een missieve van de minister en ze moet eraf weten. Dus zo zie je dat deze manier, hoe er nu omgegaan wordt met de verkiezingen, lijkt voor het volk of er zoveel interne strijden zijn en zoveel interne moeilijkheden zijn. Terwijl, ja, in de NDP noemen wij dat democratie. We komen bij Bouterse altijd terecht als we iets dachten. Dus wat ik zei, hè, is als je Bouterse hoorde, ook iedereen aan, en binnen de NDP zijn wij gewend mee denken, mee doen en mee beslissen. Waardoor het ook soms lijkt of we interne problemen hebben. En sommigen voelen dat ook zo, maar als je kijkt naar de VAP, daar zijn echt interne problemen. Ben je voor corruptie of tegen corruptie? Doe je met corruptie mee of onttrek je je van corruptie? En dat is toch heel anders. Dus ik wil echt iedereen duidelijk maken dat je mag stemmen op wie je wil, maar dat nu het volk de basis van de democratie. Wij bepalen nu de toekomst van Suriname. En als je de grond onder je huis wil behouden, zul je een andere regering moeten stemmen. Als je de corruptie toch eruit wil, duurt nog jaren, want het zit in alle lagen van de bevolking, maar zullen we nu toch een stem moeten maken dat we daar naartoe willen. Als jij wil dat onze mineralen en producten evenredig worden verdeeld, gelijkwaardig over het volk, en dat de staatsinkomen voor het volk is en niet voor een kleine groep, dan zullen we andere keuzes moeten maken. Het neokolonisme, en dat houdt in dat de eerste kolonisator ons heeft onderdrukt. Maar een neokolonisator is degene van eigen land die het volk op dezelfde manier onderdrukt als een kolonisator. En dat is nu aan de gang. Het volk is verarmd. Zo erg verarmd dat ze denken als je nu 1000 SRD in een pakket geeft, dat je op hen gaat stemmen. Wat al volksverlakkerij is, maar wat ook de internationale wetgeving tegengaat. Ja, we hadden het over neokolonisme. U ziet een andere achtergrond, want we zijn moeten verhuizen voor de regen. Dus we hebben ons even opgeschoven. Maar het laatste onderwerp was het neokolonisme. En het neokolonisme betekent dat mensen uit je eigen land de onderdrukkingsmanieren pakken van het kolonialisme om voor een kleine rijke groep meer inkomen te halen. Dus die hebben geleerd, ja, als Suriname vroeger al het geld naar Nederland ging, gaat het nu naar een kleine elitegroep. Als je het volk verarmt, dan onderdruk je. Dus wat ik duidelijk wil maken aan alle Surinamers, als je je volk wil behouden, als je je land wil behouden, als je van Suriname houdt, stem heel bewust deze keer. Want het is niet zomaar 5 jaar en dan kunnen we het weer veranderen. Ik denk dat je nu voor 50 jaar armoede kiest als je nu verkeerd kiest. Wij zijn nu de baas van de democratie. Wat heel belangrijk in een democratie is, en ook dat je dus een soeverein land bent geworden, is de vrijheden. De vrijheden van de mens worden aangetast. De laatste 5 jaar zien we hoe die zijn aangetast. Mensen zijn opgesloten, mensen zijn vervolgd. Er zijn zelfs gevangenen doodgeschoten.
Als je ziet hoe er met gevangenen om wordt gegaan. De vrijheid is weg. We durven niet meer te protesteren. Durven we te protesteren, zegt de rechter dat niet mag omdat we in dialoog kunnen. Je vrijheid om boodschappen te doen die jij wil is weg. Want je kunt nog maar net kopen om te overleven. En sommigen kunnen niet eens kopen om te overleven. Dus als we verandering willen in Suriname, zul je ontzettend bewust moeten zijn dat je die onderdrukking gewoon niet meer wil. En een land waaruit de slavernij komt, waaruit een onderdrukking komt van arbeidsomstandigheden, is weer heel makkelijk in dit systeem te zetten. En dat hebben we de laatste 5 jaar gezien. En laat het niet toe. Mensen in Suriname, Surinamers, jullie zijn allemaal Surinamers. Laat het niet toe. We willen de gezondheidszorg terug. We willen het onderwijs terug. We willen harmonie in ons land. We willen veiligheid in ons land. Pak ons onze vrijheid niet af. Maar besef dat je nu de keus voor je vrijheid zelf hebt. Je hebt de keus. En laat je niet leiden door praatjes. De leugens zijn zo groot over wat er is gebeurd in Suriname. Over de economische omstandigheden. Men blijft liegen. Men blijft zeggen dat het nu goed gaat. Ik moet zeggen dat Yogi, die heeft een bord waar ik zeg, hé, hij liegt niet. Hij zegt, ik ben moedig, ik ben standvastig en strijdlustig. En dan denk ik, Yogi, je hebt gelijk. Je bent moedig, strijdlustig en standvastig. Maar wel voor een kleine groep. En niet voor het hele volk van Suriname. En jouw beleid is niet integer. Dus moed, strijdlustig en strijdvaardig zijn karaktereigenschappen die we zoeken voor mensen die voor ons opkomen. Maar als jij niet voor ons opkomt, dan kan ik die eigenschappen bezitten, maar het heeft geen waarde. Ik wil graag terug het respect voor elkaar, het respect voor elke Surinamer voor elkaar. Het respect voor de natuur wil ik terug. Als je kijkt hoe de natuur nu wordt geschonden door deze regering. We hebben een milieuwet net in 2019 gekregen, 20 was het. Die is nu alweer veranderd. Wat ik ook duidelijk wil maken is dat deze regering de wet zo heeft veranderd dat Indianen die zich Indianen voelen geen Indianen meer zijn. De Marons die zich Marons voelen geen Marons wil zijn. Ik snap niet dat Brunswijk daar geen commentaar op heeft gemaakt, want hij is etnisch. Hij zegt dat hij voor de Maron staat. Maar een Maron en een Indiaan zijn alleen nog maar mensen die zonder steun van de regering op hun eigen grondje met oude middelen, met jagen, vissen en landbouw, zichzelf kunnen onderhouden. Welke Indiaan, welke Maron kan op dit moment zo leven? Als jij kinderen hebt en die gaan naar school, heb je al een computer nodig. Op het moment dat je een computer moet kopen, heb je al te weinig geld als je door de natuur je kunt onderhouden. Dus dan kom je in reservaten uit, zoals een dierentuin. Daar worden dadelijk de Marons en de Indianen. Die omschrijving zie je nu al in wetten. Dus ik waarschuw elke Indiaan, ik waarschuw elke Maron. Als jullie voor je eigen groepen willen opkomen, als jullie voor je grondrechten willen opkomen, dan zul je niet op een van deze twee partijen van de regering moeten stemmen. Brunswijk had op moeten komen voor zijn eigen groepering, heeft het niet gedaan. Ja. Waarom gebeurt dit? Zodat de gronden allemaal door de staat verkocht kunnen worden aan buitenlanders, aan particulieren, aan goudbeleggers. Maar dan zijn we het kwijt. Dan is het niet meer van het volk, maar het volk moet beseffen dat Suriname, de grond van Suriname van hun is. En de regering staat om te zorgen voor het volk. Maar niet te zorgen voor een kleine groep die macht heeft. Dus dit zijn hele belangrijke zaken. Dan ga ik terug weer naar je eerste vraag, hoe het met de verkiezingen loopt.
In een dictatuur zie je vaak de verkiezingen niet eerlijk verlopen. Maar wij zijn bewust dat dit naar een dictatuur neigt. Dus als Santokki en Brunswijk iets van plan is, staat de hele internationale wereld op hun stoep. We zijn al zo voorbereid. Ik zeg het, laat deze verkiezingen eerlijk verlopen en accepteer je verlies. Want het volk pikt het niet als het op een oneerlijke manier. Als dadelijk men zegt de VAP wint, dan weet je al dat de fraude is gepleegd. Want het volk is zich zo bewust van hun armoede, van hun achteruitgang, van de verloedering van de straat, van het vuil, maar ook naar elkaar. Jong en oud groet elkaar bijna niet meer. Jong heeft bijna weinig respect voor oud. Ik wil het terug. Ik wil dat we weer één Suriname zijn. Dat we met z'n allen zeggen van welke etnische groep ik ook ben. Wij zijn Surinamer en we gaan voor Suriname. En dat is waarom ik toch nog een keer voor je voor de camera wilde komen. Omdat ik dacht, de DNA-leden hebben nu kans en iedereen kan praten. Maar dit stuk mis ik. Ik mis dat we Suriname moeten behouden. Ik mis dat we met z'n allen moeten vechten voor dit mooie land. En dat het nu in de uitverkoop staat. Wees bewust hoe je stemt. Wees bewust hoe je etnische groep wordt gezien. Wees bewust wat er gebeurt. En rijke Surinamers, denk ook aan uw arme buren. Denk ook aan uw arme kinderen. Denk ook aan het onderwijs. Denk ook aan school. Je kunt nu rijk zijn in Suriname en morgen arm. Wat je nu hebt, kan morgen afgenomen worden. Laten we met z'n allen weten wat we doen. Ik zeg niet op wie je moet stemmen, al weet iedereen welke partij ik aanhang. Maar dat zeg ik niet. Maar niet meer op deze regeringspartijen. En de NPS moet oppassen. Want Rusland is nog steeds adviseur van deze regering. En Rusland zal nog steeds kiezen voor de VAP. En dat we dat ook beseffen. Waarom gaan die kapitalisten zo goed? En waarom zijn de partijen die sociaal zijn en het volk ondersteunen, waarom liggen die onder vuur? Waarom worden daar leugens over verteld? Waarom zouden wij niks goeds kunnen doen? De economie was in 2019 prima, daar kunnen ze nu niet tegenop. De schulden die ze nu hebben gemaakt zonder afbetalen van de schulden is hoger als welke regering ooit in 5 jaar. Dit is wanbeleid geweest. En laten we dit snappen en laten we het voelen. En kies bewust. Dit is mijn boodschap. En ik hoop dat ik met heel mijn hart die boodschap heb over kunnen brengen. U bent nu de baas van de democratie. De democratie moet terug. De vrijheid moet terug. Onze jongeren moeten kunnen zeggen wat ze willen zeggen. Moeten met oud en jong samen kunnen werken. We moeten het samen dit land opbouwen. En we willen onze grond bouwen. Mensen weten wat je doet. Ik groet u. Tot de volgende keer. Kijkers, dat was mevrouw Visser. En wij hebben dus zo meteen meneer Nerkus. Maar mevrouw Visser, dank u wel dat u ook nog eens bent verschenen op Cultura TV. Binnen- en buitenland. En wij danken u voor de tijd. Dank je wel. Graag gedaan. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar de man niet veilig staan.
mei moederdag alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkirebos como sabe kisi. Fu encontre Aisa, uko lukuleri dansi prisiri. No afronto yu kulturu, nanga different rutu famiri. Different rutu famiri. Bas Berg en Friend nanga warimbo crioro en loop 3 uur bakadina. Surinaamse keuken aanwezig. You sabi fa autorities e gomorovara. Buy je kaarten online voor maar €23 of eventechshop/SFRYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassa-tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Buy je kaarten no! Mama hoor baka Juno. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.